Eén voor één komen ze binnen, één voor één ben ze blij dat ze het helle ha. 234 slopende kilometers hebben ze online. En nu zijn ze hier in Bolzert. Maar er komen nog zoveel meer mensen hier in het daar. Goejoen, hartelijk welkom bij deze speciale uitsturing. En we laten je alles zien van deze Alversterentocht hier vanuit Bolzert. En het is een dag worden, een dag toch wel redelijk fris. Maar een dag die kleurt waard terug al die fantastische fietsers. Ja, het zijn fantastisch beelden van zelfs al die mensen die zo dapper binnen om hem te fietsen. En dat je hier dan staan met het plein, ze komen hoe de streek en dan komen ze hier op het plein, maar ze naar de tent in en dan ben ze alweer heel blij eigenlijk. En dan hebben ze een glimlach op het gezicht. Ik denk dat het wel even leuk is. Je man komt voorbij, nou die heeft een hele normale fiets. Hier staan er voor jouw vrouw, ha goeie, dames. Zo, je bent op tijd binnen of net? Wij hebben het mooi in de macht. Hé, maar als je voor jou een fietst? Ja. Daar ken je elkaar van? Ja, wij zijn collega's en vriendinnen. Ja, nou, wat wie het zwaarste punt eigenlijk van deze tocht? Nou, dat wie wel van alle mannen naar Alex tot hier. Maar goed, het is het laatste, hè? Dus de laatste loodjes zijn het zwaarst. Maar verder is nee, het voelt mooi. Je ziet er eigenlijk heel sportief uit. Ben je hem echt altijd aan het trainen of zo? Of? Nou, ik pak wel gauw in het begin van het najaar de races weer op. Ja. Kilometer Hiestelfiets staan je voor? 400. De laatste weekend? Nou, 120. Dat is wel knap. Hey, maar vreemd je altijd. Nou, het is toch wel een lange dag. Hoe lang heb je fietst ongeveer? Wij hebben goed 11 uur onderwijs geweest. Waar heb je het dan hoor? Ja, we hebben het hoor. Wie een mooi dag. Ja, nee, maar er gebeuren echt hele gekke dingen natuurlijk. Ja, met treffen leuke mensen onderwijs. Dus sterrenpraatje mooi. Ja, en soms ben je stiekem wat rustig. En dan zeg je niks. Okay, heb je verder nog problemen hoor of zo met de fiets of andere dingen? Nee, we hebben nergens last van. Geen lekker band, geen malheur. Dus nee, ging prima. Ja. Nou, wij wensen je in ieder geval nog een hele gezellige junta. Gebeuren er verder nog dingen op stap of een biertje? Of? Ja, we geven hier werken en dan op naar huis. En dan een warme douche. Nou, hartstikke bedankt. Gezellige junta verder. Ja, nou, dat zijn mooi weer lekker voort. Zij hebben dus goed rijden. Nou, het is een tocht. Een tocht maar een heel soort cijfers is, nou ja, ik bedoel 100 hier oud. 15.000 mensen door mooi. Maar er zijn nog volle meer zaken die nieuwsgierig zijn om even te weten hoe deze tocht. En dit hebben wij even van hem op een ritje gezet. Het is dit hier de 68e editie van de Fietsoverstedentocht. Zoend de Tweede Wereldoorlog. De start wie van de morgen om 4 uur en om de 8 minuten gingen de Overstedenfietsers in groepen van 600 voet. Mij elkaar 23 groepen. Van de 15.000 deelnemers ben maar 20% vrouw. Zo'n 4500 deelnemers komen uit Friesland. 10.000 uit de rest van het land. En er komen zelfs 400 fietsers van over de grens. En de tocht die gaat vanzelfs bij alle Oversteden langs. Van Bolzert naar Haas, Frensjet, Dokkum, Ljouwert. Dan weer hoe Bolzert naar Snits, Driels, Sleert, Starem, naar Hielpen, Workum. En daarwaai weer waarom naar Bolzert. Maar liefst zo'n 150 vrijwilligers binnen het spier om de tocht in goede baan te leiden. Zoals een liedse 100 stempelders, 300 verkeersregelders en dik 100 EHBO'ers. En net te vergeten, ze zijn er echt om 15.000 appels uit te dealen. De fietsers hebben een tolvoeren de tijd om haar onder finish te melden. Ja, nou blijkt dus dat ik een hele bekende Friesin interviewd heb. Iemand die het in een heel populair programma Marien het, Boer zoekt vrouw.
Nou, weet ik dan net, maar in ieder geval is ik nog heel sportief. Dat even daarvoor. Ja, er zijn dus mensen die in een ploegje fietsen. Dat zeg je krijgt. Er zijn mensen die doen dat alleen. En er ben ik mensen die doen dat met een hele familie. Zij zijn de familie Fokkema van Slappeterp. Ja, en het gaat eigenlijk een stukje bij de opvoeding dat ze met allen die Alversterrentocht fietsen. Van de morgen dienen ze dat ook weer om zo'n uur stappen ze op een fiets om even een leuk gezellig familiereisje te maken. Goedemorgen. Morgen. Ben je er wat klaar voor? Wij zijn er klaar voor, ja. Absoluut. Lekker slipt? Ja, wij hebben lekker slipt. Nou, ik fiets met mijn beide dochters. En met een omkeseder en nog een omkeseder en mijn zoon. Dus dit binnen de vakkenmaatjes? Nou ja, ze roepen wel. Ja. Bist toen ook goed getraind? Ja, ik fiets elke dag naar Squalata. We hebben juist even naar mijn naam geweest. Dat zal 4 wezen. Is dat alles? Ja, dat is alles, ja. Op deze fiets? Ja. Dus je ook een zware dag. Nou, ik weet net. Ik ben er al 34 keer rond geweest, dus het valt wat dat, denk ik. Wij hebben dat van Hoyt, net de volle trainers is. Nou ja, zult zien. Nou, succes. Ja, dank u wel. Heb je het wel hellen, jong? Ja, zeker. We er hellen. Ja. Ik heb nog nooit net uitfietst. Nee. Bij de familie Fokkema fiets je gewoon en je er net zo. Nee, precies. Zij is. Houdt gewoon achterna en dan komt alles goed. We hebben alles er al, automotie. Ja? Hebben we die kaart? Ja, de kaart staat daar. Het is hartstikke voor de eerste stempel. Ja, dit is hartstikke voor de eerste stempel. Succes. Ja, dank u wel. Eén stempel is de eerste. Nou, tot straks, hè? Dan hebben we die camera. Nou, hoe gaat het? Ja, best. Ja? Ja. Ik ging praten naast me dan je tijd hoort. Ja. Dat is doping. Ik vind het mooi van. Ik dacht dat het volle erger was, maar het is gaat mooi. Als de les van komt? Nou, het begint al wat te komen. Dus ik zei altijd Marianne onderwijs. Ik zei dit wordt een drege dag, maar nou ja, nog net heel erg, ja. Moet zien. Het is even zwetten, maar verder dan gaat het goed. Koolhydraten, hè? Hoe weet ik gaan ze dat? We gaan. Ja, Dan is het... Nou, succes man. Oh, wat nou Jentje. Eerst wat gas maken. Nou, we hebben eventjes bellen met de fokkemaatjes en ze verwachten om jelden jongeren hier om te komen in Bolsward. Nou, dan is er nog genoeg publiek en dan krijgen ze een dikke warme tuut, denk ik, van mem. Ja, je kon de hele dag bij Omroep Friesland op radio en op Duits-televisie kon jou deze Alversterrentocht volgen. En dat was heel bijzonder, want we dienen leuke zaken. We zien heel soort beelden. En we zien ook beelden bij gelijks van de tandem van collega IJzer van Beets. Nou, we staan in Bedaard, we staan in Sleert. Er waren sms, er waren een heel soort twitteren. En er waren verslagjouwers op paard. En een van die verslagjouwers, ja, mijn persoonlijke favoriet, Jan Durk. Ik heb er hele morgen en die beelden gezien en daar het.
Ja, hoe wie het weer om het nog een keer te doen, want het is toch een pekerdier, hè, dit? Ja, het is een dag van tradities eigenlijk. Hè. Het is de 103e dag. En die heeft eigenlijk bij dat ik als omroep op een paard ben. En nou ja, stadig om als jezelf een beetje deel uit van die traditie. Dat klopt wel, ja. Als we die stem jaren, dan weet het is Pinkster Mandy, want dan is hij boeten. En een leuke gimmick hier stekken, hè? Want de koest die zelf ik film. Hoe ging dat? Ja, het is de nieuwe techniek, hè. Maar een iPhone komt al heel eind. Er zit 4G op, internet Sint-Wurg. En dan kist eigenlijk oeral west dat er een beetje dekking is. Kist beeldmaatje, dat hebben we hier proberen. En dat we op DAI-TV inderdaad te zien. Jan Durk dus op televisie, er weer nog volle meer te zien. Een soort leuke ontmoetingen. Hè? Kijk, jij hem wel een peek en dan dacht ik, goh, hoe vindt hij zeker weer? Welke ontmoeting, interviewers daar bij Bleun? Ja, zelf een heel soort voor de vrijwilligers. In Snits, dat ik daar aankom, daar is juist de Westeen. Al die vrijwilligers die het van oren hier naar elkaar kist. Dietje weer een kopje sap aanbieden. Heel leef, heel aardig. Altijd het rajonhaat van Snits. Maar wat me ik bijbleun is bijvoorbeeld al heel betiet van de Morning Friends. Hier trof ik een man die het even stevig onderuit ging weer. Er zijn halve opnames in het ziekenhuis lopen op dit moment. Er gebeurt er altijd wel weer wat. Maar 15.000 fietsers op paard. Ja, die man die even stevig onderuit ging. Stier familie te bellen. Van ja, het wordt even een oorke letter, maar het even rustig gewoon dan. Maar goed, hij ging wel terug. En dat is de fietsalversteden toch maar weer terugzetten. En daar is er dan maar die microfoon bij. Dat is dan het werk wat wij doen. Er gebeurde safvol op Duits televisie. En we hebben er even een compilatie van maken van de dag bij ons op Omroep Friesland. Hoe gaat het trouwens bij jou? Bijgenaag. En we moeten er aan het blokken. En dan hebben we weer een lekker gehaktbaltje. Ja, het is een mooie dag. Het is krijgt zo'n puntje, dit kruispunt, er stappen dan mensen en die wachten hun familie of kunde op. Schoondochter en de dochter. We zoet wezen met eten in Wezem. Jan Durk, hij zal wel wat macaroni, hoorn of een broodje of zoks. Dat eten, dat is altijd wel het centrale verhaal hier in Wezem nou weer. Wij hebben de knakworsten klaarstaan, dus we kunnen nu elk moment komen. Ik hoor het haast net te vregen, maar 7 in je nemen. Goeiedag. Mag je wat vreetje? Oh, dat kan. Oké, hoeveel stelstenen dacht ik het voor jou? 38 jaar. Waarom zo vaak? Als ik het net doe, dan mis ik iets. Ja, het was een hele mooie dag, steeds maar voor Omroep Friesland, alle meewerkers. En dan zeg je dat er nog een heel soort nieuwe zaken binnen voor u, voor Bigeliekse techniek. Want Jan Durk, ik vond het wel heel bijzonder, hebben IJs van Beets, dat is een technicus die zo te fietsen, maar die zoon op het tandem. En hij ze dan een camera opkeppelen en die kon weg zien. Hoe werkt het zo? Nou, ik zie de technische details net helemaal, Jan. Maar het is eigenlijk hetzelfde wat ik niet krijg. Ik zei, hij heeft een iPhone, een moderne telefoon. En die is verbonden met internet. En als die op een fiets plakt, maar genoeg batterijen erbij, dat maakt er wel bij is. Ja, dan kiest hij de hele dag van mij profiteren. Want wat IJs fiets nou nog, maar je hem net meer, hè? Nee, oké. Nee, dat is nou in beeld, dus dat werkt ik net. Maar ja, het is wel fantastisch om te zien, is net? Prachtig, zeker mooi dat het zak in. Hey, daar heeft het dus een heel stuk mooi publiek, hè? Publiek die van alles maakt en doet. Lekkere warme hap. Hoe onmisbaar ben ze? Ja, volgens mij heel onmisbaar. Want Wensum is zo'n beetje het plak waar op een heltepist. Dus staan ze dan altijd weer met hun koelboxen en staan de warme wasjes weer kleren. Even een broodje. Ja, ik kan me zo voorstellen als die 230, 240 kilometer fietsen mast. Dat is bleedbist, dat is onderwijs familie heeft, vrienden heeft. Die het even helpen. Die het een eer om die schouders slaan. Petter Kinker dit introduceren. Wij brachten een ode onder het publiek. Hoe lang steen je hem hier al? Nou, vanaf het begin. Ja, we gaan de eerste zien. Dus, 4 of zo wat. Dus betiert u bij het? Ja, zij betiert wij, ik betiert. Alle jaren weer. Je hebt de stoel maar klaarzetten. Het zit klaar. Aas komt de zoon en dan gaan we hier noffelijk zitten met een bankje koffie. Ik vind het altijd zo gezellig hier.
Ja, dat doen we al jaren hebben wij hier al zo lang. Nou, dan genieten we even, hè? Ja, hè? Deze Pinksterdij worden we net van huis. Gewoon ook mijn beeld. Die man met hun hersens, hè, die krijgen eerst koffie of zo. Dan drinken we een bakje en hebben we wat lekkers erbij. En dan zo hebben we dat altijd. En echt al 40 jaar lang? Ja. Ja, echt al 40 jaar lang dat we dit altijd doen. En ik altijd op dit plak? Altijd stille keren, ja. En nou voor het eerst zitten? En nu zit ik voor het eerst op het troon. Nou is het geweldig. Ik vind dat schitterend. Aan de overkant, jee! Zet hem op, hè! Hallo! Goeie! Ja, we hebben de Elfsteentocht in Bechen, hè? Dat is bij het moment. Ik kan 38 keer fietsen, nou net meer, hè? En dan mag je zien hoe het gaat. Ja, en dat het nou zeer om er naar te zien? Alles al, ja. Ja? Ik wil maar snel wat vlakker fietsen, maar dat lukt net meer. Ja, dan willen ze volle mensen nog zo vaak fietsen. En ik sta hier om tafel met een man die dit voor de 34ste keer dien heeft. Dat is Tinus van der Weijden. En een man die hier eigenlijk vooral heel vaak echt een beetje de baas is, hè? Steven Rekker, of net? Oh, de baas wordt dat mogelijk hoor. Dus besturen alle vrijwilligers. Maar goed, hier is eindverantwoordelijk. Ja, maar dan rent je hier in de hele tijd door die tenten stuiteren. En daar ben je ook. Medailles uitdelen, mensen eventjes op het scafot zetten, eventjes bedanken. Ja, dat klopt. De mensen moeten even huldig worden. Het zijn hele prestaties. En de eretekens draait jij er gewoon bij. En, dus dan krijg ik een grote receptie. Hoe wil je daar, Joet? Ja, prachtig tot nota nog echt genoten. Dus ik ben niet blij dat het mooi werk gebeurd is. Maar het is fantastisch. Echt die reacties van de mensen zijn enthousiast. Super. Ja, en de man die het naast je staat, die had het dan voor de 34ste keer in hem. Hoe wil je het, Joet? Het laatste stukje weer aardig dreig. De wind die begint nou echt te te hellen op een zeedik. En als je alleen nog fietst, dan kriest het zwier. Ik heb stukjes alleen nog fietsen en dan moet ik bepaalde stukken, dan moet van sluizen wat, zodat de boten er weer erom worden. Ah, dan wordt het op laatst koud, ja? Mooi die wind. En dan is het zwier. Maar je hebt ervaring en je hebt, ik weet wat bijzonders, want dat zit je net samen. Dit is de bakfiets, hè? Dit is hem. Al 33 keer op dit ding. 33 keer of 34 of 33 keer op deze fiets. En ik had 1 keer op mijn racefiets en een keer op een trapauto. Trapauto? Ja, een trapauto. Toen weer het bestuur voor Stefan, die weer toen nog een beetje overstuur over wat wij uitvoeren. Maar dat weer dus 1 keer. Hier zit een bijzonder verhaal aan. Dat jij er aanstel eventjes, want we waren net bij Jo Start van de Mond, ook nog even naar Jota. Nou ja, we hebben al het geval dat het wat minder gongziekenhuisbeziet is dat nog verhoord de laatste jaren? Nee, het is vrij rustig op dit moment. Dus het aantal ongevallen tot nota nog wordt heel leeg. Gemiddeld zitten we altijd zo rondom de laatste jaren rondom de 20. Dat ik was heen geweest. Dus wat dat betreft hebben we de vrij gedisciplineerd fiets tot nota. Hoe is het maar jezelf? Want ik begreep dat je bent al wel van Juster, Moon, 6 uur wekker? Ja, dat klopt. Ja, alleen maar de voorbereiding, het jaar erbij. Dus dan is die morgen in weer bed. Wat is zoender? Zo'n tochtfietsen of zo lang van bed? Nou, als een tochtfietsen vind ik makkelijker. Ja? Ja, zeker weten. Vaak hetzelfde? Zontje keer. Nou, dan ben je een ervaringsdeskundige. Hey, even ik zeg, je krijgt per mensen voorbij komen maar shirtjes op van Word Donor. Toen kreeg ik een beetje het gevoel, ik denk, hey, wordt dit nou zo'n tocht zoals een beetje de Alpe d'Huez? Ondanks vreeg je voor zaken zoals ziektes en zo? Nou, net vanuit de organisatie. Wij organiseren gewoon een halve steden. Maar wat mensen zelf, een particuliere initiatieven zelf doen. Soms helpt het een beetje mooi. Maar voor de rest is dat puur uit de mensen zelf. Wij gaan dat net stimuleren voor in een doel te fietsen. Absoluut net. Voor u is het gewoon de halve steden en de tocht te organiseren. Is dat voor jou extra? Niks geen goede doel, gewoon puur voor jezelf? Het is puur voor mezelf, ja. Ik heb er plezier aan, anders ik het ook niet doen.
Dat blijkt ik wel. Vanmorgen zochten we jou op, vlak voordat je voortging voor de 34ste keer. En de gong zo. Mag hij in de man zitten? Ik heb nog wat reservemateriaal erin. Want onderdelen van deze fiets ben eigenlijk net te krijgen. Dus de fietsmaker die kan me wel helpen, maar ik moet zelf mijn onderdelen meenemen. Dat is het enige grote nadeel. De fietspaarden gaan van 5 meter Ja, nou dat wie van de mooie, je ben hier. Wie het een van de makkelijkste tochten van de Aron Tiert? Nee. Het wordt toch wel aardig pittig hier. Want vanmorgen als dan, omdat het een heel stuk voor de wien is, dan gaan die ploegen te snel om en dan kan ik er net achter kroepen. En dan moest er zelf het tempo maken. Maar mooi dat ding. En hoe zwaar is die? Hij zit rond mooi alles erin, zit er 62 kilo aan. Want ik begreep jou, nou je hebt iets die je het wil, dan kom je achter die peer van die snelle jongens aan. En dan zwaar je ervoor dat je ze in de leiders ziet en dan kon je zeker heen, Helly? Ja, dat is altijd mijn streven. Ik heb wel op een CD ik wel fiets en nou, daar hingen we goed mee waar bij het klif. En dan hing gewoon een hele klaf van de meesten achter mij. Ja, dan hing ik de 2022 er nog voor. Ja, en dan zeg je wel, ja, hoe doe je het? Ja, je moet het gewoon zelf doen. En ja, het is ook een beetje de kick. En een flinke nooitoorst, hè? Ik begreep maar. Ik heb een weekelijst van een droege kiel en ik moet een soort wet en nooit iedereen gaan. Nou, bedankt heren voor je verhaal. Ja, en dat we het dan toch hebben over de zwarg. De zwarg is heel belangrijk in zelfs op zo'n tocht. EHBO is de binder een heel soort 100 ongeveer binder. 33 posten. En ja, dan gebeurt er wel eens wat op zo'n toertocht. En wij zochten vanmorgen eventjes, of vanmiddag eventjes hier in Bolsward, zeggen we bij de EHBO-post. Daar. Zo, we even wat druk uitoefenen. Ja, wij moeten het niet druk hebben, dus daar gaat het om, hè? Dat alles maar goed gaat. Voelt al beter? Ik doe hem niet helemaal. Ja, toch? Ik heb iets last van mijn enkel op het moment dat ik aan het fietsen ben. Een stukje, ja. Elke keer als er een klap opkomt, lijkt het alsof hij een beetje aan het zwikken is. Dus u bent blij dat de EHBO er is? Ik ben blij dat de EHBO er is en dat er even een stukje ondersteuning is. Maar wat voor klachten komen meestal hier? Dat ze omvallen van de fiets, dat ze niet uit de clips komen. En dan vallen ze om en dan hebben ze knieën stuk of de heup zeer of wat verzwikt. Dus wat verbinden, wat handen die dan stuk zijn en wat pleisters en zakje liefde nou doen we het voor. Die moet eraf. Ja. Sowieso. Ja. Zal ik het doen of wilt u het doen? Hij zit niet zo heel vast, volgens mij. Nou, kijk. Oké. Ja. Dat maakt niet uit. Eén is genoeg. U bent weer helemaal opgelapt? Ja hoor, gaat goed. Wat was er gebeurd? Ja, een valpartij. Dus aan deze kant in ieder geval. En, net even opengesprongen, zeg maar. Dus, maar dat was het. Maar met dank aan de EHBO kan u weer tegenaan? Ja. Heel veel succes. Ja, dankjewel. Hoe verint deze editie? Deze editie gaat goed. Er zijn wel wat ongevallen gebeurd, hogerop in het noorden bij Dokkum. Maar tot nu toe gaat het hartstikke best. Dus... En hoe kan het dat het zo goed verint? Nou, ik denk omdat het wat koud is. Het is wat koel en met meer warmte wordt het, je lichaamstemperatuur gaat hoog. Je hebt wat meer je verliest meer vocht en suikers. En wat dat dan gaat, hebben we nu perfect weer. Er ook al meesten tussen zitten die toch van, nou, ik moet er maar mee ophouden, ik ken het meer en dat Joos even oppeppen moest. Ja, nou ja, dan roep ik ja met een kusje erop, maar dat helpt niet. Nee hoor, we hebben wel een paar uitvallers die zeggen van het is mooi geweest, ik heb de sfeer geproefd. En ja, nee, we houden het zo en het is goed. Maar ja, die vinden het wel heel erg jammer, maar ja. Het is niet anders. We hopen dat Jo het nog heel ernstig gaat worden. Ja, ik hoop het ook. Succes, laatste ronde. Voorzichtig hoor. Dag hoor.
Ja, die mensen die komen al hier binnen en het is prachtig gezicht. Ik weet niet hoeveel het nou kwamen. Nee, de Wien krijgt denk ik wel 150 die kwamen binnen. Ja, dan mag je even zien. Zit er echt van die nieuwere types bij? Nou, zeker. Dit valt wel op. Hallo, goedenavond. Waar komen jullie vandaan? Bergijk. Sorry? Bergijk. Dat is nog steeds Nederland, toch? Of niet? Ja. Ja. Klinkt een beetje Belgisch. Ligt het ook dicht bij in de buurt. Maar Belgen die kunnen goed fietsen. Nou, Brabanders natuurlijk ook. Ja, ik kom uit Den Haag. Ik fiets al 3 jaar met z'n 4 de Elfsteden, toch? Dus we waren er dit jaar ook weer bij. Wat is het verhaal hiermee met bovenop die helm? Ik ken een vrouw die wil heel graag foto's maken. En die zat vorig jaar te klagen dat ze ons niet kon vinden. Dus die had gezorgd dat wij zoiets op de zoek doen. We deden allemaal heel moeilijk erover, maar uiteindelijk hebben we dat toch gedaan en het schijnt heel goed te werken. Ja, want wat gebeurde er onderweg? Ook veel aanspraak van mensen? Iedereen vond het gewoon geweldig, echt waar. Iedereen vond het echt leuk. Allemaal lachen en zwaaien. Maar we konden kiezen tussen een molentje of dit. Ja, het is dit geworden. Maar het is een beetje gay. Weet je niet? Een beetje gay is het, hè? Ja. Het Songfestival gay is oké, toch? Ja, het zou kunnen. Dat is het boodschap daar. Nou ja, hij vindt dat, ik niet. Nee, maar jongens, met z'n vieren, dat is ook een beetje kameraadschap, denk ik. Hè? Van toe, ken je die film? Ken je het boek? Nee. Ken je niet? Moet je nog gaan lezen? Moet je die film gaan bekijken? Het is ook kameraadschap op de fiets. Waar gaat het over als jullie lekker fietsen? Ja. Waar gaat het over? Ja, vooral dat we hem erbij moeten trekken. Maar nee, ja, gewoon wat we tegenkomen, daar hebben we het een beetje over. En af en toe ook gewoon lekker stil en trappen. Je moet toch die kilometers maken. Verder geen gedoe gehad onderweg? Nee, gelukkig niet. Dus we waren goed geprepareerd en we konden volop wel fietsen. En eerste jammer was eigenlijk dat de zon niet doorkwam. Dat is het enige wat we nou misten, maar verder is het eigenlijk allemaal goed gegaan. Kan je in één zin aangeven wat het is om in Friesland te fietsen en dit mee te maken? Nou, ik zit hier op een camping al 15 jaar, dus ik ken Friesland redelijk ondertussen. Dus ik fiets hier best vaak. Het is gewoon een sensatie. Het is gewoon, het is carnaval voor ons. Daar lijkt het een beetje op, vind ik altijd, om hier rond te rijden. Ja, heel leuk. Je voelt je ook echt een beetje een profwielrenner, neem ik aan, of niet? Als je door die dorpen gaat. Oh, zo hard gaan wij ook weer niet, hoor. Nee. En nu vanavond nog even een biertje drinken? Even de bloemetjes buiten zetten? Douchen en naar huis. Wij moeten daar nog naar het zuiden. Heren, bedankt. Veel succes en tot volgend jaar neem ik aan, of niet? Ja. Oké. Ja, deze komen dan, krijg net over de grens dan van Nederland. Maar de Wien won een heel soort boetlanders die mooi toch? 400 in totaal. En wij troffen een peer in Dokkum. Een peer Engelsen daar. Ik zit te wachten op Duncan en Sjoerdje. Duncan, dat is mijn Engelse zwager. En dat is een echte fietser. En hij fietst nu van de 20ste keer hier met mij. Dus daar staan we nog even op de wassen. En mijn zuster is bij hem. En dan kom je voor zelfs een heel soort fietsen zo aan. Hoe pikken je hem ze eruit? Ja, dat valt net af. Nee, want in Engeland fietsen zijn wel aan de linkerkant, maar je fietsen alleen aan de linker en de rechterkant. Ja, vaak lest een beetje op een klein. Maar ja, ik weet ook wat voor klein zie je worden. Hey, Sjoerdje, hoe is het? Ik heb je nog al, ja. Hey, hoe is het? Goed, maar hartstikke warm. Hartstikke warm, nou al. Maar de beste dan net. Nee, doe maar dan heel heen. Hey, leuk. Hoi. Hoe is het? Hey, how are you? Yeah, your last time in Dokkum? Last time? Yeah? No, yes, I think so. Last time in Dokkum. In Dokkum, ja? Dokkum, ja. Wel. 20ste en laatste. 20ste en de laatste. Lekker. Alsjeblieft. Ik ben met een Fries getrouwd. Eerst. Und 1992 heb ik voor eerst de Elfstedentocht gezien en volgend jaar meegedaan. Dat vond ik heel leuk. En volgend jaar heeft mijn vrouw meegedaan ook. Dat was de tweede keer. De 10e zou de laatste zijn. Maar het komt nu op de 20ste. Ik kom zelf uit Amboord en toen ik 30 werd, toen ik Duncan ontmoette op vakantie, toen ben ik naar Engeland verhuisd, naar Blackpool. En dat is in Lancashire. En daar is het vrij vlak, dus dat is makkelijk fietsen.
En als dan via de 20 kilometer de land inwaarts gaat, dan begint de heuvels al. En is voor hem de fiets al een sterrentocht? Is dat nou ook nog een beetje de link met Friesland om erom te komen? Ja, zeker. Ja. Dan, het komt altijd terug Dokkum heen en dus dan wordt het maar 5 kilometer hierwaai. Dus de eerste plek met een stapje voor koffie en broodjes is altijd Dokkum. En hoe bijzonder is het om dan weer door het Friese landschap heen te fietsen? Vlak. Ja, maar ik vind het heel mooi. Ja. En de vrijwilligers overal en de muziek is een heel goede sfeer overal in de dorpen en de steden. Ja. Ik vind het een heel mooie tocht. Ik denk maar, dat is mijn laatste, de 20ste. Hoe lang is dat? One minute of fame in the world. You're welcome. Okay. Good luck. We're all on the camera. Ja, het is hier een prachtig gezicht hier. De fietsers hoe de eindstreen komen. En dit bent toch wel echt de bikkels. Ja, 224 kilometer hebben ze erop zitten. En dan komen ze hier en als Jus en familie. En we kunnen hier even zien. Dit weer een prachtig tafereel. 3 famkes. Die kwamen mooi. Die kroepen me kronsje. Hier nog één die krijgt het mooiste van Beppe, denk ik. Of van Mem. Nou, goeie dames. Oh, wat wie niet hem gelukkig. Maar zien al. Ja. Hoe dat? Omdat we mijn trein fietst. En maar net ook gelijk al hier, hè? Nee, fietsen wie als eerste binnen en toen Klaske en toen ik. Hé, maar hoe wie het? Ik voel de zwierentocht. Het laatste stukje, vol in de wien natuurlijk, dat hele eind. Dat is tot nu wel pittig. Ja. Heen met een bosje bloemen krijgen of zo? Waar is de familie? Ja. Familie Mem. Ja, hij gaat niet in. Oké, wacht even, hè? Mem, hoe groot ben je al? Wat zijn jou? Hoe groot ben je nou op je dag? Nou, heel groot, hè? Ja. Zou je het zelf kennen? Nee, ik doe het gaan net nee. Mooi, die famkes het goed in, daar geen problemen hoor. Nee, helemaal niks. Nee, ze zijn goed gewoon. En Joen masseren en... Nee, ja, en niet het doos, denk ik. En Joen heeft een jeetje vieren, dus dan is het klein, het? Ja, hartstikke bedankt. Je hem kunnen aansnek nog de feesttent in? Oké, prachtig. Ja, nog eens even zien of hier nog wat mensen binnenkomen. Want... het is hier wel druk. Dit is de grote kloof. Ik geloof dat we nog een hoeken hebben en dan wordt het al wat minder. Dit is Monek. Goeiedag meneer. U heeft het gehaald. Fantastisch. Hoe was het? Het was fantastisch. Het was niet zo mooi weer en niet zo ideale omstandigheden als vorig jaar. Maar het was prima. De wind viel een beetje tegen. Heerlijk tocht was het opnieuw in Friesland. Voor de 29e keer. Zo, doe maar. Nee. Ja. Zeer plezierig. Bent u alleen? Ik ben alleen. Ik behoor bij een groep. Maar iedereen heeft zijn eigen tempo gekregen. En dat weet iedereen van elkaar. En wij ontmoeten elkaar straks. Krijgt u nog bloemen? Niemand van mijn familie is meegekomen. Want ze kennen de omstandigheden. En ik zal nog iets meer moeten doen dan 29. Voordat ze met bloemen komen, denk ik hoor. Nou, hartelijk dank. Ja, hartelijk dank. Veel plezier. Ja, nou, ik ga wel even zo staan. Ja, nou, een beetje sneu. Hij krijgt vast nog wel bloem, denk ik, van Waardenek. Ja, dit wie het vanuit Bolsward, de finish. Ja, we wachten hier nog eventjes op de mensen die komen. Ontolvoeren hebben ze de tijd om te finishen. Morgen bibberen we zelfs weer. Dan is Heerder, dan is Bienter. En ik wens jou nog een hele mooie jongen verder.